Welkom. Verjaardag mensen. Gefeliciteerd. Het is je verjaardag. Dit is de verjaardag voor de Capricorns, de Steenbok en de Waterman mensen. Nou, het is a year van positive alignment of energy voor family. Mensen dat hadden problematische situatie met family. Maar de meest belangrijke dingen is dat fortune, geluk is hier voor jullie. Dus geluk in allerlei aspecten van je leven. Geluk komt op voor iedereen. De energie van geluk is over bescherming van je familie, maar ook bescherming van jezelf. Het is een jaar van geluk voor heel veel van jullie wanneer het komt op met family issues. De meeste van jullie gaat even denken aan je eigen familie om op te bouwen. Je gaat samenwonen. Sommige van jullie gaan trouwen, samenwonen. En dit is best wel positief. Positive energy is here, new start met family issues. Een heleboel van jullie dat hadden gehoopt om beginnen om kinderen te krijgen. Het is een jaar waar het is ja, oké. Ja, voor een heleboel van nieuwe start. Nieuwe start. Het is over. Jullie is op zoek naar nieuwe start met familieleden. Problematische situatie achter de rug te zetten en vooruit gaan met de familie. Bescherming is hier voor een heleboel van jullie. Communicatie in dit jaar voor jullie moet echt direct. Niet door de bocht gaan even schromen en dat soort van dingen. Nee, direct communiceren. En als je direct communiceert, komt hier best wel op oplossing voor family en family issue. Als je hebt geen family, het is een jaar van direct communicatie. Als je direct communiceert, dingen gaat in de juiste plekje invallen. Dus we gaan even beginnen. We beginnen van de mensen die is geboren 17 tot 23. 17 tot 23. Dus we gaan even kijken. Mensen dat is geboren 17 december. Het is een jaar van innerlijke kracht. Het is een jaar dat je bent op zoek naar jezelf. Het is een jaar dat je staat stevig in je schoenen. Het is een jaar dat sommige van jullie krijgen problematische situatie. Met je zus, dat is een Scorpion. Of je bent in een relatie met een Scorpion. New start voor deze persoon. En this is good. De moeilijkheden dat jullie hebben gedragen met familielid, je zus, je moeder, met vrouwen in de familie, een vader, nichtje of neefje, resolution, oké? Je staat stevig in je schoenen en communicatie is goed voor jullie mensen op de workvloer en thuis. Een heleboel van jullie is op zoek naar een nieuwe careerpad. Het gaat je best wel lukken. Een heleboel van jullie wacht op een corporation institution om soms soort van informatie binnen te laden. En dat gaat je best wel krijgen. Een heleboel communicatie is hier waar jullie gaat even een nieuwe start. Sommige van jullie krijgen een nieuwe huis. Als je was op zoek naar een nieuwe huis of een nieuwe wonen. Situatie, reparatie in een nieuwe huis komt dit jaar en dat soort van dingen. En dat is goed. Als we bekijken, we zien dat een heleboel van jullie gaat communiceren met een vrouw. Whoever deze vrouw is en wat er is gebeurd, communicatie met deze vrouw is key in dit jaar. Oké? Dus ik ken je vriendinnetje, ik ken je zus, ik ken iemand op de workvloer, ik ken vrienden en kennis, maar ik zie dat jullie krijgen een nieuwe start, oké?
Als we gaan even kijken, we zien de energie voor de mensen dat is geboren 17. Je hebt mee te maken met 9 en eind met een problematische situatie. En dat is goed. Je hebt de energie van de 5 van zwaarden, some sort of geheim over a corporation institution of your house is now out. And that is good. Dus je hebt 5 en 4, 9 en eind van some sort of a problematic situatie met een huis dat sommige van jullie had mee te maken. Als we kijken, de mensen dat is geboren 18, we zien the energy of success. It's a good year for jullie. Success, good news come in. Heleboel data en informatie come out. Bescherming voor je family come up, and that is good. New start, je krijgt some sort of a break from a corporation institution. Dat gaat je some sort of a new start geven. This is a zeer positieve alignment voor een heleboel van jullie. Heleboel van jullie dat was op zoek naar een nieuwe career of een nieuwe start in een nieuwe corporation institution is een ja. Ga daarvoor, het gaat je best wel lukken. This year, alles wat je begint wordt een succes, dus gefeliciteerd daaraan. Als we gaan even verder, ik moet best wel zeggen mensen dat is geboren 19 december, 19 januari, problematische situatie dat je hebt mee te maken met de house of thuis, met je zus, sibling en je ouders, een resolutie komt daarop. Dus een heleboel van jullie hadden best wel problemen, een heleboel van jullie hadden zoiets als mensen create issues voor jou. En dit wordt opgelost, oké? Ik zie emotie, een heleboel emotie. Dat sommige van jullie vrouwen gaat krijgen, maar toch je wordt succesvol. Transition in relatie. Sommige van jullie had some sort of a problematic situatie waar je hebt iemand die zit jou en je family te pesten. This is now over. And a resolutie komt op in this year. So kan gefaciliteerd hier aan. Dan we kijken, goed nieuws, de 6 van staven in de upright, goede nieuws voor jullie. En dit is zeer positief voor een heleboel van jullie. Een zeer positieve alignment to the energy komt op voor jullie. Dan we gaan even bekijken de energie van de mensen dat is geboren 20 januari. Gefeliciteerd, dat is je nieuw jaar, WATERMAN mensen. Jullie hebben mee te maken met family issue. Dus als je bent geboren 20 januari, emotional situatie met family, oké? Maar het is een positieve situatie dat had de family en problemen gebroken of emotional instability in the family. Balance is here. Dus een heleboel van jullie hadden problematische situatie, family, rechtszaken, onterecht bij je family. Het komt nou tot een einde in this year. Je werkt om een resolutie binnen te krijgen en je krijgt some sort of a family bescherming. And that is good. Andere van jullie dat had issues met coworkers, collega's. Dat komt tot een einde, omdat some sort of informatie is op waar mensen nou beschermd een family-lid of some sort of family informatie of data that create problems. Want daar was voor een heleboel van jullie heleboel problematic issue en je wordt succesvol over deze situatie, oké? Sommige van jullie wachten op je vader of een vaderfiguur of iemand in authority voor some sort of a news. En je bent daar om het wachten. En deze nieuws komen in this year. Dus als je ziet, family is zeer belangrijk.
problematic situatie waar family is de meest belangrijke dingen voor een heleboel van jullie en de resolutie met de problematic situatie. Dus beoordelen is positief en is een good year. Een heleboel van jullie gaat samenwonen of gaan trouwen en een heleboel van jullie krijgen een nieuwe kind, een heleboel van jullie gaat een nieuwe family voor jezelf gaan beginnen en dat is wel positief. Dus gefeliciteerd. Je hebt de energie van de 10 van Bokkel. Geluk in de family. Balance komt terug in de family. Dus positive alignment of energy. Als we kijken, de mensen dat is geboren 21 januari. We hebben de rechte en de rechte staan stevig in zijn schoenen. De rechte recognize dat een Scorpion family heeft iets gedaan dat was niet door de boog. De rechte staan stevig om mijn familie te beschermen. Ik zie geld komt terug voor een heleboel van jullie. Sommige van jullie hadden en was opgelegd bij iemand, je vijand. Deze persoon is nou in een heleboel problemen en de situatie wordt opgelost. Ik zie een balance komen in omdat de rechter staat stevig in zijn schoenen tegen mensen en tegen wat mensen hebben gedaan tegen een heleboel van jullie. Mensen recognizen de oneerlijkheid dat was gespeeld tegen een heleboel van jullie en dat is best wel positief. Dus een positive alignment of energy. Dus gefeliciteerd voor de mensen dat is geboren 21 januari. Je komt out of some sort of a problematic situatie. Je komt je vijand tegen. Je gaat achterkomen wie je vijand is en was. En je gaat een balance hierin brengen. Dan bekijken wij de energie van de mensen dat is geboren 22 januari. Heleboel informatie komt naar jou naartoe. Heleboel van jullie hebben issues met je vader, je schoonvader, je boss. Maar ik zie dat liefde wordt geofferd naar heleboel van jullie. Omdat heleboel van jullie hebben problems waar anderen heeft gecreëerd. Je gaat het even outbalance in this year. En dit is best wel goed. Dus family issues, problematic situatie. Dat is gebeurd tegen een heleboel van jullie. Waar mensen creëren issues voor jou. Voor jullie. Jullie staan stevig op je schoenen en je gaat deze problematic situatie even gaan oplossen. En dat is best wel goed. Dus het is een year van je neemt je rekt terug. Oké. Je staat stevig op in je schoenen. Je laat mensen recognize dat hier ga ik niet mijn macht opgeven of mijn kracht opgeven. Hier laat ik niemand over mij lopen en dat is best wel goed. Het is een jaar waar een heleboel van jullie gaat even recognize dat mensen hebben grenzen te ver overgegaan. En je gaat dat even terug in balance gaan brengen. En dat is best wel goed. Dus een heel goed. Zoals is jullie zijn. Wauw. Oké. Misschien had ik hier te lang. Laat dit lopen. Ik laat het te lang lopen. Ik neem mijn kracht terug. Het is een tijd dat ik moet mijn kracht even terugnemen. En doordat krijg je een soort van, ja. Oké. Nu is wanneer ik moet echt stevig in mijn schoenen staan. En doordat mensen gaan respect aan jou vertonen. Oké? En dat is goed. Zo gefeliciteerd.
The year is een year van liefde voor jullie. Een year van liefde. Een year van jullie komen achter wat is het best voor jou. Een year waar een heleboel van jullie recognize dat je geeft je power of je geeft je kracht weg aan anderen. Dus anderen maken misbruik van je goedigheid. En je stapt terug en je gaat even mensen laten zien dat het gaat veranderen. Ik word veranderd vanwege doordat ik sta stevig in mijn schoenen en ik neem mijn kracht terug. En dat is goed. Als we kijken, de mensen dat is geboren 23 januari. We zien dat je bent toe open. Sommige van jullie open je hart en mensen maken misbruik van jou. Sommige van jullie hebben een heel goede hart, maar je geeft op te veel. Het is zoals je houdt van iemand, maar je geeft een persoon 95% en de persoon maakt misbruik hiervan. Oké, en dat is waar je moet helemaal je kracht terugkrijgen. Omdat mensen nemen misbruik van jullie. Dus je moet even je kracht even inhalen. Oké. Het is over de inhalen van je kracht. Je neemt je kracht terug. Je laat mensen weten, tot hier en niet verder. Oké, en doordat krijg je respect, maar ook mensen recognize dat deze persoon wil echt it's goed in the world. En je staat bij jezelf, dames en heren. Dus helemaal van jullie, wees voorzichtig, omdat mensen maken misbruik van jou. Je moet echt in deze maand en deze jaar breng mensen terug op een punt waar ze snappen, hey, ik ben te ver gegaan. Hier moet ik laten anderen zien en respect voor anderen. En daar krijg je heleboel geluk terug. Vanwege dat je staat stevig in je schoenen. Als jullie beginnen family this year, het gaat best wel lang lasting, oké? Dus het gaat heel lang. Wat hebben we relatie? Als je gaat samenwonen. Nieuwe zaken. Als jullie gaan een nieuw ondernemen beginnen. Heleboel help komt voor jullie om deze nieuwe onderneming te starten. En een goed jaar komt voor jullie. Dus nieuwe situatie met liefde, dat is zeer positief. Nieuwe situatie waar sommige van jullie is op zoek naar werk. Kijk, bij overheidsinstantie. Een heleboel van jullie gaan je huis opnieuw doen. Verven, schoonmaken, whatever. Sommige van jullie misschien gaan bouwen. Dat soort situatie. Een heleboel van jullie wacht op nieuws van een corporation institution. Mensen gaan even achterkomen dat een vrouw in een corporation institution heeft iets gedaan dat was niet door de bogen. Een heleboel van jullie krijgen bescherming. Van de family help kom in. Helemaal van jullie wordt beschermd van een man dat creëert heel veel problematische situatie voor jou. Heel veel van jullie dat was opgelegd bij een man. Ik zie dat jullie krijgen je geld terug, oké? Dus er is een situatie waar heel veel van jullie was in soms soort relatie met iemand dat heb je gewoon verbruiken en opgelegd. Deze persoon heb je gespeeld.
Je komt hierachter en ik zie dat jullie gaan creëren een nieuwe start voor jezelf. Vanwege dat je recognize dat deze mensen was niet goed bezig. Je staat stevig in je schoenen, je behind de relatie en je gaat vooruit in je leven. Dus dames en heren, is ik hier van geluk. Geluk in een heleboel hoekjes. En zo is het, die hier gaat je echt laten zien dat als je de hoop opgegeven of je had gewoon opgegeven aan de wereld, aan mensen, dat ga je omdraaien vanwege doordat je gaat even recognize dat daar is een nieuwe start. Er is iets nieuws. Er is nieuwe dingen, nieuwe mogelijkheden. Het is een jaar van nieuwe mogelijkheid met familie, met kinderen. Met een nieuwe start voor jezelf, waar je gaat even stevig in je schoenen staan, waar je gaat even praten over dingen dat affect je en daar creëer je een nieuwe start. Sommige van jullie hadden soms soort of vijand op de workfloor, deze persoon wordt gepakt. Sommige van jullie, je boss en je medewerker hadden wordt je grootste vijand. Deze mensen gaat weg uit de corporation institution en nu je krijgt een nieuwe start in je leven. Dus problematische situatie met je boss, met coworkers, collega's. Problematische situatie dat je had met familielid en zo een resolutie komt op voor jullie. Succes is here in the year en niet vergeten this year is van 17 januari tot en met 23 en jullie mensen gaat even een nieuwe start. Jullie mensen zijn de mensen dat kan met elkaar omgaan. Dus als je bent een steenbok en je ontmoet een waterman dat is geboren 20 tot en met 25 januari. Je kan met deze persoon, omdat jullie hebben de energie van lucht, water en lucht, aarde en lucht. En jullie kunnen samen gaan. Dus als je bent verliefd op een tweeling, dat kan, of op een weeskal, dat kan, omdat jullie is geboren als kopsmensen. Dus je kan met aardemensen of met luchtmensen. Dus als je bent op zoek naar een relatie, je bent een steenbok, ga op zoek voor waterman of luchtmensen vanwege doordat jullie kan goed met elkaar omgaan. Het is een goed jaar, dames en heren. Geniet daarvan. Communicatie is de sleutel. Duidelijk communiceren en je krijgt hulp daarvan. Namaste.